We hebben een fantastisch programma. Het is de Regiotap. En wie staat er voor de deuren? Je zou denken, hij is opgestaan. Hij is de zoon van... Wie staat er voor de deuren? Wie staat er voor de deuren? Wie staat er voor de deuren? Toen laat het maar gebeuren. Waar stel je ons dan voor? Wie staat er voor de deuren? Hij is er trots op. Hij is de zoon van Nico Haak. Hier is zijn zoon dus... Kees Haak! Goedenavond allemaal. Goedenavond. Heeft iedereen het een beetje naar zijn zin al? Het is nog vroeg natuurlijk. Hallo allemaal. Hebben we zin in een feestje? Wat sta jij te kijken zo? Ja, komt-ie aan. Met die arm omhoog, hè jongens. Hey jongens, zullen we met z'n allen nog wat nemen? Het is toch al lekker laat, wat doet het er nog toe? Hey jongens, zullen we met z'n allen nog wat nemen? Het is toch al lekker laat, ach, wat doet het er nog toe? Hey pa, wat drink jij? Hetzelfde als zo even. Ho-ho. Ik geef een ruk aan de bel, want ik bestel. Oh, zullen we met z'n allen nog wat nemen, ja, ja. Oh, zullen we met z'n allen nog wat nemen? Iedere vrijdagavond, luggie hier, luggie daar. Ik doe wat briljantine in mijn haar. Ga ik naar mijn cafeetje, laat de auto lekker thuis. Want er was vanavond weer weinig op de buis. Hey jongens, zullen we met z'n allen nog wat nemen? Of hebben jullie slaap, wil je naar je bedje toe? Hey jongens, zullen we met z'n allen nog wat nemen? Het is toch al lekker laat, ach, wat doet het er nog toe? Hey pa, wat drink jij? Hetzelfde als zo even. Hier een goeie kantje. Ho, ho. Ik geef een ruk aan de bel, want ik bestel. Oh, zullen we met z'n allen nog wat nemen, ja, ja. Oh, zullen we met z'n allen nog wat nemen? Daar staan de pokerbekers, gooien waanzinnige goal. Mijn borrelglaasje zit tot aan het randje toe vol. Vraag aan die tendans, moet je ons zien schuiven door de tent? Maar dat wordt een avond met een happy end. En nou die armen omhoog, jongens, die armen omhoog. Gezellig. Prima, hier vooraan. Proost, hè? Proost. Proost allemaal. Gezellig. Zingen jullie dadelijk met z'n allen mee, jongens? Met z'n allen, ik geef het zijntje. Komt ie aan. Hey jongens, zullen we met z'n allen nog wat nemen? Of hebben jullie slaap, wil je naar je bedje toe? Hey jongens, zullen we met z'n allen nog wat nemen? Het is toch al lekker laat, ach, wat doet het er nog toe? Hey pa, wat drink jij? Hetzelfde als zo even. Weer een cognacje? Ho ho! Ik geef een ruk aan de bel, want ik bestel. Oh, zullen we met z'n allen nog wat nemen? Ja, ja. Oh, zullen we met z'n allen nog wat nemen? Oh, zullen we... met z'n allen nog wat nemen. Ik zeg proost allemaal. Zijn naam is Kees Haak. Ja, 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 al 40 jaar. Al 40 jaar, al 40 jaar de zoon van Nico. Ja. Hoe oud was je toen jouw vader overleed? 15 jaar. 15 jaar. Mijn vader was ook... 15? Ik was ook 15 toen mijn vader overleed. Ja, oké, hetzelfde. Oké. En wat gebeurde bij jou toen dan? Had je lang verdriet? Ja, natuurlijk. Tuurlijk heb je dat lang. Ik helemaal niet. Nee? Ja, ik wel. En het heb ook best wel even geduurd voordat ik seniors muziek kon horen. Weet je, daar was ik helemaal niet mee bezig. En toen 20 jaar geleden heb ik de eerste voorzichtig de stappen gemaakt in de muzikale... En dat afgelopen jaar hebben we de grote knoop doorgehakt. En nu sta ik hier. Ja, en je doet het, hè? En je hebt ook de klankkleur van jouw vader. Ja, ja, dat zeg je. Ja, kennen jullie Nico Haak?
Ja? Oh ja, wat... Willen jullie straks een liedje horen van Nico Haak? Ja, wat zong die dan? Als je zegt dat hij hem kent, wat zong die dan? Kissie, speel maar verder. Als maar verder. Hij klinkt echt zoals zijn vader. Hij komt nu naar jullie toe. Je kunt met hem op de foto en straks zingt hij een liedje van zijn vader. Helemaal dat gezellig. Grote tot zo weer. Kinder. Hoi jongens, dankjewel. Dames en heren, elk zichzelf respecterend dorp heeft natuurlijk ook een carnavalsvereniging. Nieuw heten hebben carnavalsvereniging. Ze heet de Hekkensluiters. De zaal zit vol met Hekkensluiters. En hier de prins met de Hekkensluiters. Ander nummer. Was nog een mooie opkomst, Prins Dave, hè? Ja, klopt, Willy. Prins Dave, de eerste. En ik ben er wel trots op, want ik heb ook 14 dagen gewoond in Nieuw-Heten. Ik ben geboren in de stal in Nieuw-Heten. Er is nog één meer, die is ook in de stal geboren. Dat kwam niet goed, maar ik ben er nog steeds. Dames en heren, de Hekkensluiters met hun carnavalshit. Dat mag gewoon, jongens. Het is altijd gezellig in ons dorpje. Wij vieren feest met veel plezier. De carnaval, dat is ons leven. De wagenbouwers zijn aan het bier. De Hekkensluiters uit Nieuw-Heten. Wij gaan door tot aan de top. De oudjes worden niet vergeten. Hop hop, gas erop. Is dan ons werk gedaan? Kunnen wij naar de belte gaan, want daar zien we op de baan. Prins heeft de eerste staan. Lang leven het feest en de prinsen. In Nieuw-Heten het dorp zo klein. Want zoals wij de carnaval vieren, kan een ieder jaloers op zijn. En zie je de Polonaise met Prins Dave de eerste gaan. En hoor jij dit carnavalsliedje, kun jij niet meer stil blijven staan. De hofdames, de oudprinsen, de raad van elf en het bestuur. De een zijn leven slank gebleven, de ander heeft een grof postuur. Met carnaval, dan is er vrede. En iedereen, die is verkleed. De een te weinig aangetrokken, een ander heeft het weer bloedheet. Is dan ons werk gedaan? Kunnen wij naar de belte gaan? Want daar zien we bij de baan. Prins heeft de eerste staan. Lang leven het feest en de prinsen. In Nieuw-Heten het dorp zo klein. Want zoals wij de carnaval vieren, kan een ieder jaloers op zijn. En zie je de Polonaise met Prins Dave de eerste gaan. En hoor je dit carnavalsliedje, kun jij niet meer.
Ja, la, la, ja, la, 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 la. Hoppa, de Hekkensluiters. Prins Dave, debuut als zanger. Ja, dat was hem. Dat was hem. En daar heb je zo druk van maken. Het zweet op voorhoofd. Echt waar. Hey, wat is de kreet, wat is de slogan van Prins Dave? Mijn motto is hop op, gas erop. Hop op, gas erop. Hey, ga naar jullie volk. Dankjewel jongens, dames en heren, de Hekkensluiters. Je kunt met hun op de foto. Vandaag? Wie is er nu jarig? Wie is er nu jarig? Kom, kom. Oh. Ja, neem het bier maar mee. Neem het bier maar mee. Dat is mooi. Dat is mooi. Ben je ook jarig geweest? Wie is er niet jarig geweest? Oh, kijk eens. Gertje. Gertje, een mooie jasje aan. Er wordt voor jou gezongen het allernieuwste lied. Niet lang zal die leven. Niet lang zal die leven. Wat is jouw naam? Jacqueline. Jacqueline? Jacqueline. En Jacqueline is vandaag 49 geworden, Gert. Van harte gefeliciteerd. Het scheelt me één jaar. Omdat jij jarig bent. Omdat jij jarig bent. Wij proosten vandaag op jouw dag. En zingen jou toe met een lach. Omdat jij jarig bent, omdat jij jarig bent. Wij vieren met z'n allen dit feest van jou. De ballonnen en de slingers die zijn rood en blauw. De hapjes en de drankjes maken op hun best. Dat ik voor jou mag zingen, samen met de rest. Hop! Omdat jij jarig bent. Iedereen is vrolijk, want het is vandaag jouw dag. De dag dat jij ter wereld kwam en nu weer vieren mag. Want jarig zijn, dat is een feest, zo één keer in het jaar. Kom op en dans en lach en zing maar met elkaar. Jongens, gaat ie voor Jacqueline. Gefeliciteerd. Van harte gaat goed. Waarom? Omdat jij jarig bent. Waarom? Omdat jij jarig bent. Wij proosten vandaag op jouw dag. En zingen jou toe met een lach. Omdat jij jarig bent. Omdat jij jarig bent. Wij vieren met z'n allen dit feest van jou. De ballonnen en de slingers die zijn rood, wit, blauw. De hapjes en de drankjes maken op hun best. Dat ik voor jou mag zingen, samen met de rest. Omdat jij jarig bent. Omdat jij jarig bent. Omdat jij jarig bent. Waarom is ze jarig? Omdat zij... Omdat ze jarig is. Jacqueline. Van harte gefeliciteerd. Omdat je jarig bent. En nog een fijne dag. Zou wel lukken? Ja? Dat lukt wel, vast wel. Wil je er in, iedereen erin doen? Dan zou ik niet doen, hoor. Maar zoveel geld heb ik ook niet bij. Maar je had net twee biertjes in de hand. Ik heb zakgeld. Je zet die alle twee weg. Je had ook één mee kunnen brengen. Ja, helaas. Maar je mag die van mij wel hebben. Ah, hè? Oh, hier, kijk. Ik deel graag. Ik deel ook graag met mezelf. Succes moet je delen met zo weinig mogelijk mensen. Dat is waar. Dames en heren, een groot applaus voor Jacqueline. Yo! Yo! Wie staat er voor de deuren? Wie geeft er de deur? Doe wat er mag gebeuren. Wat stel je dan voor? Wie steekt er voor de deur?
de deuren. Was er voor Gerard Joling, voor Gordon, voor Guus Meeuwis. Allemaal gingen ze door deze deuren. Jan Smit, Nickert Simon en de jonge talenten ook. Deze man komt uit Brabant. Zijn naam is William van den Oetelaar. Die ken ik. Hoppa! Zie je staan, praten met een andere man. Het maakt me gek en soms wat bang. Maar ik hoop dat ik je kan vertrouwen. Ondanks dat blijf ik volgen wat jij doet. En als je naar hem lacht, dan kookt mijn bloed. Maar ik hoop dat ik je kan vertrouwen. Maar dit is liefde en pure jaloezie. Wil je vertrouwen van je houden als jij dat ook zo ziet? Wow! Voel jij net als ik jouw hartslag in je keel van verlangen? Jij net als ik, je hartslag in je keel, omdat ik om je geef. Voel jij net als ik, dat dit echte liefde is. Ik wil alles met je delen, omdat het lot dit zo beslist. Wow, je maakt me stiekem gek. Als je met een ander praat. En ik weet, ik ben jaloers. Maar jij bent mijn hele leven waard. Hey! Voel jij net als ik jouw hartslag in je keel van verlangen? Voel jij net als ik je hartslag in je keel, omdat ik om je geef. Voel jij net als ik, dat dit echte liefde is. Ik wil alles met je delen, omdat het lot dit zo beslist. Van verlangen. Voel jij net als ik, dat dit echte liefde is. Ik wil alles met je delen, omdat het lot dit zo beslist. William, weet je wat een deuren is? Weet je wat een deuren is? Nee. Weet je wat een deuren is? Kijk, dit is de deuren. En toen je opkwam, toen ging je er langs in, dwars door de muur. Hier, kijk, dit is een deuren. Ga eens door de deuren. En kom nou eens terug. Kijk, dat voelt toch heel anders? Ja, tuurlijk. Ja, natuurlijk. Zijn naam is William van den Oetelaar. Komt helemaal uit Brabant hier naartoe. Wie wil met hem op de foto? Hij doet alles, hè? Vooral wat oudere meisjes is die gek op. William, misschien zien we hem straks nog terug. William van den Oetelaar. Hey jongens, hebben jullie gezien dat de Wallis het wordt maar groter en meer en meer? Kennen jullie deze man? Deze man? Niemand. Niemand kent hem. Maar die had ooit de knoepert van de hit. Bendeleider Maarten. Red Bullet. Red Bullet. Dus ik ga jou uitdagen. Ik heb een klein stukje. Kijk of jullie deze knoepert van de hit kennen. Ken je dat of niet? Ah, hè? Ah, Maarten.
Let me know. I came into the room. There she stood on the couch. I said, hello, how are you? She said nothing for a while. She said, no, not again. It's the Red Bullet Man. Red Bullet. Red Bullet. Red Bullet. Red Bullet. Red Bullet. Red Bullet. Yeah. Wat 20 jaar geleden. Dames en heren, groot applaus. Red Bullet kennen jullie, niet, hè? Jullie zijn van die lafaards, alleen maar van het Nederlandse lied natuurlijk, hè? Alleen maar van het Nederlandse lied, hè? Hey, ik heb ze gevonden. Hij komt uit Doetinchem. En hij komt uit Brabant. En zo voorkom ik dat ik eigenlijk het liefst naar achteren kijk. Jij zit daar aan die tafel met die jongen. Je komt binnen. En ik zag het al gelijk. Jij zag het altijd, hè? Ja, ik weet wel. Je probeert mij nu te tergen. Dit is mijn kroeg. Kom hier al jaren lang. En met mij wilde jij hier nooit naartoe gaan. Het doet pijn, maar ik hou me in bedwang. Oké, jongens, die armen eruit, here we go. Jij krijgt die lach niet van mijn gezicht. En dat zou je wel willen. Kom! Al ben ik van de kaart. Jij bent mijn tranen niet waard. En wat zingen we? Jij krijgt die lach niet van mijn gezicht, maar ik jank van binnen. Soms word ik gek van verdriet, maar mijn tranen die gun ik jou niet. Ja, alles gaf ik jou, zelfs mijn gevoelens. Die ik nimmer eerder deelde met een vrouw. De warmte die ik gaf en terug verwachtte, gaf je een ander en ik bleef in de kou. Het liefst loop ik weg, maar ik heb mijn trots nog. En die zet ik zelfs voor jou niet aan de kant. Ik vraag de mama, geef ze wat te drinken. En ik lach wat om de grappen van... Nou, eens keer, wat zingen we dan? Wij gaan naar beneden. 1, 2, jij krijgt die lach niet van mijn gezicht. En dat zou je wel willen. Here we go! Al ben ik van de kaart. Jij bent mijn tranen niet waard. 1, 2, 3. Jij krijgt die lach niet van mijn gezicht. Maar ik jank van binnen. Soms word ik gek van verdriet, maar mijn tranen die gun ik jou niet. Ja, la, la. Ja, la, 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 la. Ja, la, ja, la, la, la. Here we go, here we go. Kom. Ja, ja, la, ja, la, la. Ja, la, ja, la, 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 la. En we zingen. Jij krijgt die lach niet van mijn gezicht, maar ik jank van binnen. Soms word ik gek van verdriet, maar mijn tranen die gun ik jou niet. Soms word ik gek van verdriet, maar mijn tranen die gun ik jou niet. Hoppa, hoppa! De partybloepers en die komen straks nog terug met een knoeper van de eigen singel. He, he, rustig! Hé, hey, jongens, hij is er! Let's go! We hadden het al over de zoon van Nico Haak. En jullie kennen de nummers van Nico Haak nog en hij zingt ze. Kees, je bent hier!
kom op, Kees. Er wordt nu als een gek gezocht. Welke nummers van Nico H. kennen wij? Honky Tonky Pianissi. Als maar verder. Honky Tonky Pianissi. Op een sinaasappelkissie. Ja. Ondergaan. Als we missen, hè? Als we missen. Ja, nummer 9. Kees, heb je de liedjes gewonnen? Wat had je vader nog meer, Kees? Die hadden inderdaad, hier hoor ik ukulele. Ja. Wij spelen zo graag, graag op de ukulele. Wat zeg je? Honky Tonky. Ja, en we hebben Honky Tonky Day, we hebben Is Je Moeder Niet Thuis. Foxy Foxtrot hebben we. Eens even kijken, ik hoor mezelf nou niet meer. Hij ging ook vissen. Wat zeg je? Hij ging ook vissen. Hij ging ook vissen. En dan was hij heel vaak, konden we hem nergens vinden. Nee. En dan zei hij, als ze me missen, dan ben ik vissen. Hebben we de muziek gevonden? Er was een gek gezocht naar... Maar ik wil Polonaise zien, jongens. Net waren jullie al lekker bezig. Maar we gaan nou weer even verder natuurlijk. Met een oude dijenkletser uit de jaren 80. Daar komt hij, jongens. En daar gaat hij, hè. Polonaise, jongens. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Als ze me zoeken, dan ben ik snoeken. Kijk eens hier. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Ja, zo vissen ze achter het net. En aansluiten, jongens. Ja, la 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 la. Een zware jongen die al jarenlang gezeten had. En die me na een grote kraak weer op de hielen zat. Fluisterde zijn vrouwtje heel geslepen in het oor. Als om agent het jou soms vraagt, ben ik er net vandoor. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Als ze me zoeken, dan ben ik snoeken. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Ja, zo vissen ze achter het bed. Ja, la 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 la. Jongens, aansluiten daar bij die Polonaise, hè? Een voetballer die in eigen doel geschoten had. En kort daarop een scorekans verspeelde op de lat. Tackelde de keeper en verdween toen door het net. En riep, ik heb mezelf voorgoed maar buitenspel gezet. En dan komt hij weer. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Als ze me zoeken, dan ben ik snoeken. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Ja, zo vissen ze achter het net. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Als ze me zoeken, dan ben ik snoeken. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Ja, zo vissen ze achter het net. Ja, la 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 la. Die zijn klanten kaal geschoren had. Zodat de man toen zonder de baard en zonder haren zat. Fluisterde de geschrokken klanten Kojak Mode aan. Maar zei toen hij zijn baas zag staan, ik moet nu werkelijk gaan. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Als ze me zoeken, dan ben ik snoeken. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Ja, zo vissen ze achter het net. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Als ze me zoeken, dan ben ik snoeken. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Ja, zo vissen ze achter het net. Jongens, ik heb beet. Dankjewel, dankjewel. Zo. Kees Haak is zijn naam en hij zong prachtig. Tot de volgende keer, jongens, allemaal. Dankjewel. Dankjewel. Jongens, dit was de Regio Tap van deze week. Volgende week terug. Dit was de mooiste muziek die je maar kunt wensen op je eigen zender. Ik heb foto's gekregen, jongens. Prachtig. Tot volgende week. Lord God! Kukus. Ho, ho.